Maatschappijlid 2, termen jongeren. Hoofdstuk 5, wat is normaal? Als je tussen de 12 en de 18 jaar bent, dus tussen het kind zijn en het volwassen zijn in, dan noemen we dat puberen. En in de puberteit ga je ook je grenzen opzoeken. Je gaat dus experimenteren. Veel jongeren experimenteren met drank en of drugs. En gaan dus kijken hoe ver ze kunnen gaan. Wat jouw gedrag is, wordt in grote mate bepaald door de groep waar jij in zit, in welke tijd jij leeft. Vroeger werd bijvoorbeeld heel anders gedacht over seks. En in welke plaats je leeft. Zo zijn de waarden in het Midden-Oosten heel anders dan die in het Westen. Als de verschillen tussen bepaalde groepen heel erg groot zijn, dan spreken we van abnormaal gedrag. Dan vinden dus de meeste mensen in een land dat jij je niet normaal gedraagt. Als je asociaal bent, dat betekent dat je geen rekening houdt met anderen. Veel mensen vinden bijvoorbeeld het bellen in de trein asociaal gedrag. Waar het op neerkomt, is hoe tolerant je bent en hoeveel respect je hebt voor anderen. Tolerantie is het accepteren van andere waarden en normen, terwijl respect betekent dat je rekening houdt met anderen.